Dit wie van de morgen de aanblik bij de meeste basisscholen in Friesland. Het grootste pad is dicht in verband met de onderwijsstaking. Gwonmasters en juffen zetten van de morgen aan naar Den Haag om daar actie te vieren. Het grootste probleem is de werkdruk, maar ook dat er geen mensen meer in het PO werkzaam zijn willen. Is dat regen goed personeel te vinden? Ja, het is echt heel dregend worden. Absoluut. Het grootste probleem is de werkdruk. En dat wij te volle uren moeten en zelfs het salaris, maar dat is genoeg bekend, is nog net je dat om het zo. En het komt denk ik, we staken om ervoor te zorgen dat er in de toekomst collega's binnen die dit werk doen willen. De vraag is nou of het bjadskip oerkomt bij de politiek in Den Haag. Nou ja, ze jaren u wel. Ze hadden u de vorige keer in juni ook. Hij is dus een beetje gehad. Toen we maar 3000 in Den Haag. En we zijn nog maar 20.000. Nou, dat kun je wel nog in. Dat vernemen ze vast wel. Ja, en of het effect sorteert, dat zullen de tijd leren. Maar mocht het net zo wezen, ik geloof dat er ook wel berichten binnen om, als het nog net slaagt, om nog een keer en dan misschien wel langer. Tienduizenden masters en juffen binnen afzet naar Den Haag. Dat zorgen daar van lange files. De organisatie hier hoopt op 30.000. Het binnen er meer dan 60.000 worden zal litten wordt via de witte. Nu hadden formerende partijen juist er witte litten dat er een heel miljard extra beschikbaar komt voor het basisonderwijs. Dat is net genoeg, zoals ze de leer krijgen. Zij eerst keer 1,4 miljard. Komt het nieuwe kabinet ze net te meten, dan volgt in november een tweedaagse staking. En de band in Ljouwert winnen 150 banen aan het sporten bij de Mixed Hockey Club.